50 meter. 30 meter. Start gevallen. Paarden zijn gestart en Volare Gar neemt onmiddellijk de leiding op de hielen gezeten door Hendrik Schermer. Volare Gar de leider, een lengtevoorsprong op Hendrik Schermer. Jordi ligt in derde positie. De vierde plaats is voor Haina Attack. Aan de buitenzijde daarvan Hidde Greenboot. En dan volgen de laatste twee, Grady Stardust en Glenda Camelot. Zo gaan de paarden de eerste bocht in en Claudine van Dam heeft Volare Gar in het front met anderhalve lengte voorsprong. Suzanne Wiedijk komt met Jordi aan de buitenzijde. Hij gaat mogelijk een gooi doen naar de leidende positie. En de derde plaats is voor Chantal van Ooyen met Hendrik Schermer. Zo komen we voor de eerste maal in de rechte lijn voor de tribune. Sandra Winkelman en Grady Stardust volgende leiders. En zo gaan we dan halverwege de rechte lijn voor de tribune ons opmaken voor de laatste ronde. En daar heeft intussen Suzanne Wiedijk met Jordi de leiding overgenomen. Jordi is de leider voor Volare Gar op de tweede plaats. Anderhalve lengte daarachter ligt dan op de derde plaats Hendrik Schermer. Vierde is Hidde Greenboot. En op de vijfde plaats op een lengte volgt dan Grady Stardust. Daarachter is het dan de nummer 2 Glenda Camelot. En ook Haina Attack ligt achter in het veld als de paarden de Klingendaalbocht ingaan op weg naar de overzijde van de baan. En daar is Jordi de leider. Jordi heeft nu 2 lengte voorsprong genomen op Volare Gar. Daarachter dan Hendrik Schermer die het niet makkelijk had bij het ronden van de bocht. Nu gepasseerd wordt door Hidde Greenboot die naar de derde plaats gaat. 900 meter zijn we van huis. Daarachter volgt dan Grady Stardust met Haina Attack. En laatste is dan Glenda Camelot. Paarden zijn halverwege de rechte lijn aan de overzijde van de baan. Met Jordi nog altijd de leider. Jordi die probeert een ruime voorsprong te handhaven op Volare Gar die dan toch weer gaat proberen het gat dicht te lopen. In derde positie volgt Hidde Greenboot. Een enkele lengte daarachter is het dan Grady Stardust. Die wordt gevolgd door een teruggezakte Hendrik Schermer. Daarachter volgt Glenda Camelot. En laatst is Haina Attack als de paarden nu de laatste bocht ingaan. Nog altijd die comfortabele voorsprong voor Jordi. Jordi en Suzanne Wiedijk leiden nog altijd met 2,5 lengte voorsprong op Volare Gar en Claudine van Dam. In derde positie Hidde Greenboot, Mariska Middelweert. En deze deelnemers hebben zich afgescheiden van de rest van het gezelschap. Aangevoerd door Grady Stardust. Zo zijn we dan in de laatste rechte lijn, terwijl de 1 is uitgeschakeld. En we nog altijd Jordi met gemak aan de leiding zien voor Volare Gar op de tweede plaats. Die zal 7 mijlslaarzen moeten aantrekken om de leider te achterhalen. Over de rest zullen we het niet hebben. Die moeten de Pegasusvleugels aanbinden. Maar dit is een gemakkelijke overwinning voor Jordi. Suzanne Wiedijk voor de stal van Barry Zwart. En op de tweede plaats is het Volare Gar. En dat is de 1-2. De derde plaats is voor Grady Stardust.